Want we willen ook graag praten over Rudy van Danzig. En we moeten gaan praten vanwege de tijd. Het is jouw vriend. Gedurende 40 jaar, dat kan ik wel zeggen ook, hè? Nou, 40 jaar is een beetje overdreven dat ik met hem gewerkt heb. Want toen was ik nog heel jong. Maar dat was de tijd dat dans op televisie door voormalig chef cultuur, die inmiddels ook overleden, Stefan Velsenthal, weer geprobeerd werd die wilde dat weer opzetten op televisie. En ik werkte daar op die afdeling muziek en dans. En daar heb ik heel lang gewerkt. En ik heb mijn eerste grote regies met Rudy gedaan. Zullen we even naar Rudy kijken? Ja. Die periode na de oorlog was ik vreselijk gesloten. Ik had heel moeilijk contact met andere mensen. En toen ontdekte ik eigenlijk de dans. En dat was een taal waarin je, zonder dat je woorden gebruikte, je emoties kon uiten en je gevoel en je geluk en je angst. Mijn leven heeft zin, vooral als ik met dansers werk. Dan voel ik, ik vergeet mezelf. Ik ga op in andere mensen en dat is voor mij eigenlijk het grootste geluk. Op. Slowly. Ik merk altijd weer dat als ik een beweging in de muziek maak en dat het een dramatische lading erbij krijgt. En het is me ook veel verweten, hoor, dat de emotie voor de vorm gaat. Goed. En dan opeens word je oud en dan gaat het bewegen. Steeds moeizamer. En dan ga je wel je realiseren hoe belangrijk en hoe het leven bewegen is. Ja, hij was... We komen straks ook nog even over de schrijver Rudy van Danzig te praten. Is hij nou eigenlijk, een beetje een stomme vraag misschien, maar een betere choreograaf dan danser geweest? Ja, dat denk ik wel. Dat zegt hij zelf ook. En hij was nooit een goede danser. Hij wilde wel dat vak doen. Hè? Hij had de rode schoentjes gezien. Nou ja, het bekende verhaal. Ja. En hij wilde met die danskunst te maken hebben. Maar hij is al heel snel gaan choreograferen. En daar heeft Sonia Gaskell, die toen eigenlijk ook zijn moeder in de balletwereld was, heeft hem daar ook de kans toe gegeven. En waaraan kun je zien dat het een choreografie van Rudy van Danzig is? Dat is wel heel erg Rudy zijn idioom, zeggen ze, dan in de danskunst. Ja? Maar ik vind dat ook niet altijd heel makkelijk. Want ik vind bijvoorbeeld Vier Laatste Lieder, wat een hele romantische choreografie is, vind ik heel anders dan andere dingen. Muziek van Strauss. Ja, en ik denk dat dat ook heel erg te maken heeft met inderdaad zijn muziekgebruik. En wat natuurlijk wel heel typerend is, vind ik, voor Rudy, dat hij heeft altijd gezocht. Ik bedoel, het was een ontzettende, ook een traditionele choreograaf op een bepaalde manier. Hij kwam uit die Russische klassieke ballet, dat bewonderde hij ook. Maar hij heeft Nederlandse componisten gebruikt, de muziek daarvan. Het ballet waar hij wereldwijd beroemd mee is geworden als eerste was Monument voor een gestorven jongen. En dat was niet alleen vanwege het thema homoseksualiteit, maar ook vanwege, daar wordt de muziek van Jan Boerman gebruikt, wat toen nog een totaal onbekende componist die elektronische muziek... Zo bekend is het natuurlijk uiteindelijk ook nooit geworden. Nee, maar hij heeft met Peter Schat muziek van gebruikt. Louis Andriessen, dat is wat je ook net zag, een stukje Tuin van de Eros, wat we in 2004 nog hebben opgenomen. En zei wel van hem dat hij de emotie, of misschien heeft hij het wel zelf gezegd, belangrijker vond dan de beweging. Dus dat de hele wereld achter de beweging hem meer interesseerde dan het uiteindelijk bewegen zelf. Ik denk dat hij daar ook zijn dansers op castte. De zeggingskracht. Ja, om de zeggingskracht. En hij was, vind ik zelf, iemand die twijfel toeliet. En dat verwachtte hij ook van anderen. Dat ze hun gevoeligheid wilden tonen. En ik vind een van de mooiste dingen ook nog, dat hij hier bij jullie aan tafel zat.
En met Rita Verdonk. Ja. En aan Rita Verdonk vroeg, wat dan een hele andere vraag is dan jullie zouden stellen, maar twijfelt u nooit? En dat vind ik, dan kan ik die man wel omhelzen. wel zoenen. Ja. Ja, want het is natuurlijk dat ook opvallend. Men zegt, ik ken de wereld helemaal niet, maar dat het toch een harde wereld is, die danswereld, met veel rivaliteit onderling. Dat dit zo'n aardige en lieve man was. Ja, het was een hele charmante Je aarzelt man. even, En merk een ik. Niet. gevoelige man. Ja. Ja. Nee, maar goed, ik bedoel, hij had daar natuurlijk ook mee te maken. Hij is jarenlang artistiek leider van Nationaal Ballet geweest. En hij moest dansers aannemen en hij moest ook dansers ontslaan. En ja, dan ben je ook niet altijd een aardige man. Voor mensen die iets minder misschien met dansen hebben, is Rudy van Danzig ook belangrijk. Omdat hij een schrijver is van een prachtig boek voor een verloren soldaat. Laten we eerst even luisteren naar wat Rudy zelf zei over de ontstaansgeschiedenis van dat boek. Dat ik eigenlijk met huid en haar en met hebben en houden aan iemand anders overgeleverd werd. Me over wilde leveren ook. En me daar ook verschrikkelijk schuldig onder voelde en daar geen raad mee wist. Ik was 11 jaar en ik kreeg een seksuele relatie. En kon er dorster met niemand over te praten. Wist helemaal niet hoe ik daarmee om moest gaan. Nee. Nu, 40 jaar later, heb je dat allemaal opgeschreven. In die 40 jaar heb je het ook nooit aan niemand verteld? Nee. Helemaal aan niemand? Nee. Ook niet aan je ouders? Nee. Juist niet aan mijn ouders. Kent een van jullie het boek eigenlijk? Ja? Het is ook verfilmd, hè? Ja, dat hoorde ik ook, maar dat wist ik niet. Met Jeroen Krabbe, geloof ik. Toch? Dat laatste weet, dat zou ik niet met zekerheid durven zeggen. Ah, oké. Maar het schijnt wel zo te zijn. Maar de coming out van hem, ik denk dat dat voor veel mensen ook door dat boek een dankbaar item is geweest. Ja, dat denk ik ook. En ik denk dat wat heel erg meehelpt waarom mensen Rudy ook kennen. Rudy is heel vaak op televisie geweest. Rudy was ook iemand die verbaal zich heel goed kon uiten. Die over meer kon praten dan alleen die dans. Ik bedoel, dat wilde hij ook bespreekbaar maken. Ja. En dus dat heeft wel, denk ik, heel erg meegeholpen. En zeer geïnteresseerd. En zeer geïnteresseerd. In iedereen, Ja. eigenlijk. Nou ja, in muziektheater denk ik dat hij ook de portier Een hand gaf. kende en Ja. een hand gaf en vroeg hoe het met zijn vrouw ging. En nou, ik vind dat niet speciaal een hele grote verdienste. Ik bedoel, dat zit toch in zijn werken en hoe hij mensen heeft geïnspireerd. Want dat heeft hij absoluut gedaan natuurlijk. Maar wat blijft overeind is natuurlijk een bijna onaardige vraag. Maar hoe zullen we hem herinneren, Rudy van Danzig? Als een grote jongen. Ik vind hem altijd een jongen gebleven. En ja, ook een erg ontroerende jongen af en toe. En ik heb, nou ja, ongelooflijk fijn met hem, of ook niet altijd fijn, want het was af en toe ook erg moeilijk met hem aan film gewerkt over mevrouw Gaskell. Want hij wilde absoluut dat boek schrijven over degene die hij opgevolgd heeft. Ja, Sonia Gaskell was zijn lerares. Absoluut, nou, heel erg moeilijk voor hem is geweest. Ook omdat hij, en dat weten we eigenlijk pas achteraf, omdat hij toen al behoorlijk aan het vergeten was. Dus daar heeft hij een vreselijke strijd met zichzelf ook moeten leveren. En het is heel erg fijn, want het boek gaat er waarschijnlijk... Die film was al 2 jaar geleden. Maar het boek gaat waarschijnlijk toch komen bij de Arbeiderspers. De Arbeiderspers heeft Dus, alle informatie en gaat daar het boek van samenstellen. Nou ja, u zag en net Sonja Barend in gesprek met Rudy van Danzig. Tenminste, een klein stukje. Maar een gesprek wat Sonja Barend heeft gehad in de masterclass-serie met Rudy van Danzig wordt straks herhaald na deze uitzending. Die